Dingen die ons niet boeien. Ja, de eerste van mij is: het boeit me echt niks of iemands auto schoon is of niet. Hoezo niet? Dat boeit toch niks? Hoezo boeit het niet of een auto schoon is? Dat is toch... Je wilt toch dat je auto schoon is? Dat boeit toch niks? Nou, als die Mercedes... Ja, maar niet- jij bent. Boeit me echt niks als ik nu een scheet zou laten. Gast. Wat me ook niet boeit, de reels die mensen mij op Insta sturen. Want ik vind dat, ik kijk het gewoon letterlijk nooit. Nee, dit is te persoonlijk. Wat boeit me niet? Voetbal boeit me niet. Hoezo niet? Boeit me geen reet. Oké, wat me ook niet boeit, YouTube. Want ik kijk echt nooit YouTube. Dus als het er niet is, dan boeit het me ook. Wat? Dit is Boeit me echt sowieso niet. doe jij dit expres of zo. Karamel, boeit me niet. What the fuck? Nee, ik hou niet van karamel. Wat mij niet boeit, oldtimers. Want Jeetje, gadverdamme man. Ja, dit is helemaal niet goed wijs. ik zal dit was een prank. Ja, dat had ik wel door. Ja, dat